Sajidah Abdus Sattar is shaika, oftewel hoofd, in de Ni'matullahi Soefi-orde in Leiden. Vraag 1. Waarin is uw spiritualiteit van oorsprong geworteld? Het begrip worteling spreekt me niet zo aan. Ik zou eerder spreken van verankering. En elke spiritualiteit die zijn titel waardig is verankerd in God. En God is benaderbaar via allerlei verschillende religies en tradities. En sommige daarvan heb ik ook zelf ervaren. Ik ben voor een belangrijk deel katholiek opgevoed, maar vanaf jonge leeftijd al betrokken geraakt bij andere religieuze tradities. Vraag 2. In welke traditie bent u nu geworteld? Uiteindelijk heb ik mijn spirituele ontwikkelingsweg kunnen vinden via het soefisme. Maar alle vormen, zelfs die, worden uiteindelijk overstegen wanneer je het uiteindelijke doel nadert. Religies, tradities, culturen hebben nuttige aspecten, die zijn vaak absoluut noodzakelijk. Maar wie naar God streeft, naar het absolute, die zal ook die mooie tradities op een gegeven moment los moeten laten. Kunt u omschrijven in het kort wat soefisme is? Het soefisme wordt, en in belangrijke mate terecht, de mystiek van de islam genoemd. De islam heeft natuurlijk de reputatie erg wettisch te zijn, erg gericht op regels. Maar er is zonder meer een hele levende mystieke traditie. En het bijzondere is dat die gekoesterd is door de eeuwen heen, continu en ononderbroken. En dat is een gegeven dat je niet in alle religies vindt. Maar was het lastig voor u om u in het soefisme te verdiepen, om te begrijpen Helemaal wat het niet. inhield? De inhoudelijke begrippen van het soefisme sluiten naadloos aan bij de inhoudelijke begrippen van christelijke mystiek, als je even het dogmatische aspect overslaat. Maar dogma's hebben niks te maken met spiritualiteit. Waarom niet? Dogma's zijn een aspect van ego-identiteit en politiek, macht, afscheiding. En dat doen we niet aan als we op weg zijn naar God. Stelling 1. Je komt nooit los van je wortels. Als mijn wortels liggen in God, dan is het maar goed dat we daar nooit los van raken. Het is alleen een kwestie of we daar weet van hebben, of we ons daarvan bewust zijn. Religieuze wortels, sociale, culturele wortels, die kunnen allemaal veranderen. Ook binnen een bepaalde religie, binnen een bepaalde cultuur, verandert alles. 50 jaar en dan is er al een heel groot verschil bijvoorbeeld. Ja, daar kom je los van. U omschreef een van die wortels als de Rooms-Katholieke traditie. Ervaart u dat wel eens als ballast? Ik heb in mijn leven nog nooit ervaren dat iets nutteloos was. Al mijn ervaringen, ook de ervaring met het katholicisme en in het katholicisme, is nuttig geweest. Dus ik ervaar het niet als ballast, maar als een van de stappen, een van de aspecten van mijn persoonlijke weg in de richting van het realiseren van God. Stelling 2. Wisselen van spirituele stroming op latere leeftijd is als het leren van een tweede taal. Je maakt het je nooit zo eigen als de moedertaal. Ik ben het er niet mee eens, want in feite hebben we het over menselijke processen die universeel zijn. Menselijke capaciteiten, sluimerende capaciteiten die universeel zijn. Of het deze of die vorm heeft, maakt niet zoveel uit. Zolang het maar duidelijk is waar je staat en waar je naartoe gaat. In dat opzicht is elke weg puur persoonlijk. En is dus meer gebonden aan het individu en de capaciteiten en beperkingen van het individu dan aan deze of gene religieuze traditie. Van kinds af aan, vergeef me als het gekunsteld klinkt misschien of pretentieus, van kinds af aan heb ik een godshonger ervaren. Dus alles wat me overkwam werd daaraan ten dienste gesteld. Dus ik heb me nooit veel aangetrokken van dit dogma of dat dogma. Ik ben gewoon doorgegaan. Ervaring is cruciaal.
Zijn en niet de aankleding van het zijn. Wording en niet de aankleding van de wording. Stelling 3. Uiteindelijk komen alle spirituele stromingen en religies op hetzelfde neer. Religie is een nuttig en een noodzakelijk aspect van het aanleren van discipline, elementaire ethiek, het leren je te richten op iets anders dan wat materieel is, de spiritualiteit in de allerbreedste zin. En alle grote religies hebben ook de capaciteit in zich om door te groeien in de richting van mystiek. Mystiek betekent dan het loslaten, het geleidelijk aan loslaten van je eigen beperkte ego, je individu als maar een beperkt iets, om geleidelijk aan op te gaan en vervuld te worden van de absolute realiteit, dat is absolute liefde, absolute schoonheid, de eeuwige en onveranderlijke God. Stelling 4. Voor het vormen van een nieuwe Nederlandse samenleving met een diversiteit aan culturen en religies is het essentieel dat we onze wortels loslaten. Het denken in het wij en zij is een aspect van het ego. En het ego is het grootste obstakel in de ervaring van God. Dus jezelf identificeren met een bepaalde groep, religieus, cultureel, nationalistisch, wat dan ook, wil zeggen dat je jezelf inkapselt. We maken onze eigen gevangenis, als het ware. En dan op een gegeven moment, als het tijd te vol wordt of niet meer gezellig is, dan gaan we klagen over datgene wat we zelf hebben gemaakt. Wij maken onze beperkingen. God is oneindig. Gods liefde is oneindig. Waar wil je je nu aan vasthouden? En heeft u er hoop op dat die nieuwe samenleving zoals u dat schetst, dat dat ook vorm zal krijgen? Deze samenleving wordt natuurlijk nooit perfect gerealiseerd. Het is ook niet nieuw. Het is een universeel principe. Maar we kunnen allicht proberen van de ene persoon tot de ander om in de goede richting te gaan. En stelling 5. Een man beleeft spiritualiteit anders dan een vrouw. Ieder mens beleeft spiritualiteit op een andere manier. Man of vrouw kan verschil maken, maar ik denk dat de verschillen voor een belangrijk deel ook ingetraind zijn. Dat het meer een kwestie is van gewoontes. Aan de andere kant, als je ziet dat oefening in dienstbaarheid, in zelfopoffering in liefde, een van de belangrijkste methodes is van spirituele training, dan moet ik zeggen dat over het algemeen vrouwen daar meer oefening in krijgen in onze samenleving.